vriend. Je kunt niet geloven wat er nu is gebeurd. Jawel. Hetzelfde als gisteren, eergisteren, de dag daarvoor en de dagen daarvoor. Ah, dus jij weet dat van die stomme vrachtwagenchauffeur die afsloeg toen het groen werd. Die hield er totaal geen rekening mee dat ik met mijn bike naast hem kwam staan. Wow. Hier, Zikkie, zet dit maar op. Het gaat u helpen met uw vrachtwagens. Een pet? Tegen vrachtwagens? Nee, het is geen gewone pet. Oh, is het een magische pet? Ja, ik wist het. Een pet waarmee ik auto's kan laten verdwijnen. Cool, man. Dan laat ik ook alle vrachtwagens en bussen verdwijnen. Wow. Oh, man. Fantastisch. Mega cool, zo'n magische pet. Zikkie. Ja? Het is geen magische pet. Die bestaan niet. Het is wel een speciale pet. Eén met oogkleppen. Je hebt gelijk. Ik kan niet opzij kijken. Wat een stomme pet. Het is toch geen loser pet, hè? Ze gaan mij toch niet uitlachen? Nee, ik heb u die pet opgezet, zodat je niet heel de omgeving kunt zien. Huh? Zoals vrachtwagenchauffeurs, die ook niet altijd alles kunnen zien wat er naast hen staat of rijdt. Kijk, je blijft hier staan en dan moet jij proberen mij te zien. Blijven staan, oké? Okay? Blijven staan. Staan. Moeilijk. Oké, zoek mij maar. Wio, hij is weg. Boe! Ah, man, waarom doet jij dat nu? Om duidelijk te maken dat je mij niet kon zien. Zoals die vrachtwagen mij niet kon zien. Yep, dus wat had je moeten doen, Zikkie? De vrachtwagen laten verdwijnen? Yeah, right. Nee dus, je had achter die vrachtwagen moeten blijven. Ah ja, dat ging mijn tweede antwoord geweest zijn. En als een vrachtwagen u voorbij rijdt en wil afslaan, is het best om oogcontact te maken om zijn aandacht te trekken. Oh, maar aandacht trekken, dat kan ik goed. Als er in het vervolg een vrachtwagen passeert, trek ik aandacht. Mm-hmm. Wacht maar. Ik ben de Zikkie en let goed op dat ik nooit naast uw camion stop. Ik kijk in uw ogen en rij me niet plat of je krijgt een stap tegen u. Ja, ja. Respect. Kom, we zijn ermee weg. Hooga, booga, hooga, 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 hooga.